De mensen die haar huis verlitten, moeten genoeg geld meenemen voor 24 uur. Als ze het afzettenpart van het dorp verlitten, moet ze haar schoon skiermaatje. Ook de auto's die in het gebied stienen, worden skiermaken. Voor het mensen het dorp verlitten, moeten ze haar registreren litten in het café. De meeste mensen gaan zelfs onderdak regelen. Wij met Jood het huis uit, ik met Jood kan werken. Nou, we zullen eerst even een tasje kleren zieken en dan maken we maar. En wij zien jou hinnen? Nou, ik denk dat ik even naar de Skwaanorde sta gaan. Ja, wij hebben een plakje. Ja, wij gaan naar mijn man zijn orde staan. We moeten naar eentje de Faride, ja, naar die Beppe. We moeten naar eentje Faride, maar ja. Het is maar voor een nachtje is, hè? Dat hopen we al. Dus ik hoop dat het daadwerkelijk voor een nachtje is. Ja. Ja, en hoe en wat ze skimmeid zijn gaan. Ik hoop dat het goed op het huis pas wordt. De wenten worden bewaakt door een beveiligingsbedrijf zolang de mensen net naar huis kunnen. Al hoe vervelend het ook is om uit huis te matten, er is vol begrip voor. Goed, hartstikke goed. Ja, het is toch voor gezondheid. Als er asbest last gekomen is, dan is het toch wel moeilijk. Leidt er een soort asbest bij je naartoe? Weet ik niet, heb ik niet gezien, maar ze zeggen van wel. Ja, het is toch wel gevaarlijke stoffen dat asbest zijn. Dus de hele buurt leidt er hieronder. Dus we moeten maar zien dat ze dat een beetje knap opruimen. Hè? Dat is een goede zaak. En je kan een goede aanpak is het, want juist die en ik, we hebben de hele nacht bij het café op een hecht gehouden.